nummer 2. Oké. Eens kijken of ze achter de schermen al klaar zijn. Championship again. De Young Stallions now, ladies and gentlemen. Jonge hengsten in het kampioenschap 2018. Live te volgen via Omroep Friesland. Henk Dijkstra, Gerrit de Boer. Altijd even enthousiast. Ook radio. Besteedt veel aandacht op Friesland, dames en heren, op de radio. Ook 5 uur uitzending vandaag. Nou, de titanen komen weer binnen. Staat er binnenkomst, dames en heren, aan de top van de jonge hengsten. Hoe populair deze jonge hengsten zijn, dat zullen we zo dadelijk weer vernemen wanneer ik ze aan u nog 1 keer ga voorstellen. Kampioenskeuring Jong Hengsten, Championship Young Stallions. Dames en heren, hier is het 481. Dan gaan we naar Johannes 484. Walt 487. Marcus
491. Nane 492. Elias 494. Jurre 495. Menne 496. Sjebbe 500. En Tiede 501. We gaan in stap. Prachtige collectie hengsten, dames en heren. Ook voor een aantal van deze hengsten gaat het doek meteen vallen. Welke keren nog een keer terug. U hebt de hengsten natuurlijk allemaal in de diverse rubrieken kunnen zien. Zich fantastisch laten zien. Allemaal de nummers 1 en 2 geplaatste per rubriek. Ja, staan we dan weer. Spannende momenten voor fokkers-eigenaren. Zult hier maar een hengst hebben rondlopen. Mag hij dan nog een ronde verder? Of is het hier afgelopen? Het is een beetje het Park Lehim hier, die doorgang, het keerpunt. We gaan even halt houden, jongens. Wat een statuur. Die hals erop, de oortjes naar voren. Hette die keek al even naar de uitgang. Manen nog even mooi, het prachtige behang van Hette. Blijft Hette nog in de baan, dames en heren? Ja hoor, Hette blijft binnen. Ja, ik zei het al. Zet hem maar neer maar. Ze kunnen niet allemaal binnen blijven. Die hebben we hier staan. Dat is de oud-kampioen Johannes 484. Heeft hij de jury weten te overtuigen om vandaag nog een ronde mee te gaan? Nou, ik denk het wel. Johannes bij winnen. Die prachtige wald 487. Nog even, dan zien we op allerhoogste niveau in de dressuursport. Kijk naar dit behang. De ogen zie je haast niet meer, dames en heren. Want hij liet ze fantastisch zien. Maar voor deze hengst gaat de doek vallen. Met een applaus neem afscheid van Wald 487. En Marcus 491 stond al te popelen om achter Wald aan te gaan. Wacht nou nog even met Marcus. Dat wit op zijn neus, dat is toch wel schuim, hè? Ja. Dames en heren, Marcus 491 gaat de doek vallen voor deze hengst. Ach, wat ziet hij er best uit. Wat een conditie. Hij blijft nog even binnen, jawel. Was de draf overtuigend genoeg voor de jury van Nane 492?
om het nog 1 keer in de kampioenskeuring te zien? Ik dacht het toch wel. Ja hoor. En dan Elias 494. Elias wordt opgesteld hier. Dat is een topruiter. Hoe mooi is dit behang? Kijk naar die staart, kijk naar die manen, kijk naar de imposante gestalte. Maar van Elias 494 gaan we nu afscheid nemen met een geweldig applaus van het publiek. Jurre 495. Gaat hij misschien wel op herhaling, de kampioen van vorig jaar? Of is het nu het keerpunt voor Jurre? Gaat Jurre de baan verlaten? Nee, Jurre blijft binnen. Met de 496. Ja, daar sta je dan. Wat wil je? Mee met die hengst die er net uitging of mee met de groep? Menne die gaat nog even mee met de groep, dames en heren. Net ingeschreven, nog net op de valreep van 2017. Jong is die, imponerend is die. Want dat liet hij zien vandaag. Maar gaan we afscheid nemen van Tjebbe 500? Nee, we gaan nog niet afscheid nemen. Hij blijft nog even binnen. En dan die andere jonge hengst, Tiede 501. Een eind gekomen, maar we kunnen ze niet allemaal binnenhouden. Neem afscheid van Tiede 501. 7 hengsten over. Laten zich nog 1 keer zien. En dan gaan we beginnen met het 481. Kampioenschap jonghengsten, dames en heren. Hier is Johannes 484. Next one, please.
De volgende dan maar. Daar komt binnen deze kampioenskeuring Marcus 491. We zijn er nog niet. Volgende hengst komt eraan. Hier is Nane 492. Wat een sfeer, wat een hengsten. Gaan door. Dames en heren, in de kampioenskeuring. Het moment van Jurre 495. Volgende hengst komt binnen. Hier is Menne 496.
De laatste nu. De eerste opwachting in de kampioenskeuring voor Tjebbe 500. Nou mensen, ik bedenk de juryleden niet, want dat hebben kwaliteit in dit kampioenschap, jonge hengsten. Ze komen allemaal binnen en we gaan verder selecteren. Spannende muziek. Binnenkomst van de top 7. Kan me zo voorstellen dat de jury er nog niet helemaal uit is. Maar ze zullen moeten beslissen. Voor het algemeen kampioenschap verwachten we straks Janne en Alwin nog een keer binnen. Ja, zult hier maar in het midden van de piste staan, dames en heren. Hoor je wat argumenten van het ene jurylid richting het andere jurylid. Die heeft zoveel plusjes, die moet toch bij die beste 2 blijven. Maar ja, die andere kunnen we ook niet af laten vallen. Het is moeilijk, het is moeilijk. Maar goed, Louise komt naar me toe. Ach, ze staan al stil. Ik had het niet eens gezien. Nou,
Het moment van de waarheid, want na deze selectie weet u, dames en heren, welke 2 hengsten overblijven voor het kampioenschap en het reservekampioenschap. We gaan het niet al te lang maken. Maar wel spannend, hè? Heel spannend, zegt Tom. Ja, het 481. Bloedmooi. Geweldig voorgesteld. Maar voor Hette gaat de doek nu vallen. Dames en heren, met applaus. Hette 481. Top gedaan. Johannes 484 was al kampioen. Kan geen mensen meer afpakken. Wat een hengst. En liet zich ook weer geweldig zien op de keuring. Maar ook van Johannes 484 gaan we op dit moment afscheid nemen. Marcus 491 in de kampioenskeuring. Een geweldige kwaliteit laten zien. Ook deze hengst. Wat een velletje. Wat een behang. Wat een type. Wat een bovenlijn. Super charmant. Maar we nemen afscheid van Marcus 491. Nane 492. Ja, jullie zijn me ook wel. Beginnen jullie nu allemaal al te applaudisseren? Ik weet de uitslag. Ik moet het nog gaan vertellen. Maar ik heb het niet beslist. Dat is dan ook weer mooi. Nane 492. Ja, Germaarsen. Ze kunnen niet allemaal binnen blijven. We gaan afscheid nemen van Nane 492 met applaus. Mensen, wat vonden jullie daar nou van? Meestal eens een keer duidelijk. Nou, dat hebben we ook weer gehad. Wie hebben we dan? Oei, die oortjes naar voren, dames en heren, bij Jurre 495. Kennen we die niet van vorig jaar? Wat denkt u? Wat zal de jury beslist hebben? Gaat Jurre nu de baan verlaten of blijft Jurre binnen? Jurre blijft binnen! Menne 496. Zo mooi, jong nog, zo mooi, jeugdig. Wat een statuur. Wat heeft hij zich opgewaardeerd in de kampioenskeuring. Menne blijft binnen. En dan de jongste van het stel. Ja, zijn fokker-eigenaar die had het niet meer. Die had in december in Exel al de dag van zijn leven. Hij is al bijna weg. Maar ja, lijkt ook duidelijk, dames en heren. Want we kunnen maar een paar hengsten overhouden. En voor Tjebbe gaat die tijd nog wel komen. Hij heeft de tijd, hij heeft de toekomst. Hij heeft het nu fantastisch gedaan. Maar hier is het afscheid van Tjebbe 500. 2 hengsten over. Hier loopt de reservekampioen, hier loopt de kampioen. In welke volgorde ze geplaatst worden, gaat de voorzitter van de jury, Louise Hompe, ons nu vertellen. Ja, dames en heren, de verschillen zijn natuurlijk weer klein. En dan telt alles mee. Beide paarden hebben heel mooi hard beenwerk, dus daar lag het niet aan. Beide hadden een supermooi achterbeen. We hebben gekozen als kampioen voor het paard met de meeste opwaartse bouw en de mooiste bovenlijn, alhoewel die andere ook heel mooi is. Maar toch is er een klein verschil. 495, kampioen! ...496, wat een achterbeen, zijn reservekampioen. Kampioen jong hengsten, dames en heren, Jurre 495.
Eigenaren, fokkers, kom erbij. Is uw moment weer. Jurre, zoon van Maurits, Paul Jasper. Gefokt bij H. Dijnem. En de eigenarenstal Chardon en Hans-Jurgen Niemeyer uit Bremen. Menne, reservekampioen. Gefokt bij A. de Hoek in Drachtster Compagnie. A. de Hoek, eigenaar samen met de gebroeders van Manen in Ede. Nou mensen, stralende gezichten, de lach op het gezicht bij de mensen achter de hengsten. Jurre 495 kampioen en Menne 496 reserve kampioen. Maken we ons zo dadelijk op voor het algemeen kampioenschap. Felicitaties van onze vicevoorzitter van KVS Gerald Pots. Felicitaties van de juryleden. Mooie plaatjes, dames en heren. En dan gaan we ons zo dadelijk richten op het algemeen kampioenschap. Dat kan nog net voor 6 uur. Oké. De fotografen de plaatjes hebben gemaakt, wil ik de fokkers-eigenaren weer verzoeken plaats te maken. Dank u wel. Gaan we een hele korte eerronde doen. En dan komen de 4 toppers nog 1 keer binnen. De kampioenen en de reservekampioenen voor de algemene kampioenstitel en de algemene reservekampioenstitel. Jurre 495 en Menne 496. Donderdag zijn we begonnen, dames en heren. We hebben toegeleefd naar dit moment. Het moment van de hengstenkeuring KFPS 2018. Wie wordt er algemeen kampioen, algemeen reservekampioen?